Patrick is de baas van een niet nader genoemd topbedrijf. Aan de sollicitatietafel zitten Lisa en Jimmy. Lisa overloopt in haar hoofd nog snel de USP's die ze toetst aan de jaarlijkse index en kostenbatenanalyse. Jimmy is met andere zaken bezig. Toch is hij er gerust in. Op het eerste zicht lijkt dit een klassiek voorbeeld van de genderongelijkheid. Maar er is meer aan de hand. Patrick had een gelukkig gezin. Wanneer Patrick en zijn vrouw Pascal beslissen dat hun zoon niet op avonturenkamp mag gaan, gaat Pietertje zelf op pad. Patrick zag zijn zoon graag. Pascal heeft moeite met het rouwproces thuis. Ze vertrekt naar haar ouders in Knokke. De zeelucht zal je goed doen, vertelde haar psycholoog. Patrick zag zijn vrouw graag. Uiteraard heeft Patrick het moeilijk. Door te spelen met zijn trouwe viervoeter Max, komt hij er langzaam bovenop. Kleine Max. Patrick zag zijn hond graag. Het laatste wat Patrick nog recht houdt in deze donkere tijd is zijn kip Lisbeth. Jimmy is een moederskind. Janine is er altijd om problemen voor hem op te lossen. Bij deze sollicitatie zou hem niet in de weg kunnen staan. Patrick staat voor een bittere keuze. De aanblik van zijn dierbare Lisbeth in de handen van deze meedogenloze schurken is te wreed. Patrick heeft een excuus. Anderen niet.